Ik vind gewoon heel soort dingen leuk. En het acteren heb ik gewoon heel lang op een heel leeg pitje gehad. Nadat Remy geboren is, de oudste, zeg ik het nut van acteren totaal net meer. Toen dacht ik echt wat een dom gedag. Op het podium staan en spelen. En ik zeg het nut totaal net, onder invloed van hormonen waarschijnlijk. Maar ik dat ik dacht, ja, wat is er nou belangrijk aan zo'n baby? Dat is belangrijk. Een jonkje, dat is belangrijk. En de rest eromheen, nou, dat zeg ik gewoon helemaal net meer. Gelukkig genoeg kwam Astrid Spiel nog wel weer om. En is ze alweer een paar jaar aan het acteren. Ze is nu 40 en al jaren warber als actrice. Ze speelt in de film Nienke, maar die ook verskate dingen voor Omroep Friesland. Als je het net binnenkist, dan begint om voor te dreigen. Je bent een dictator. En ze is de vrouw van Tjerk Boortsma. Ach, je weet er wel van de bands Reboulië en Zwee. Du hast me zwemmelijken in een sechste laan. Du hast me drabelijken weer ik hoeveel. Rin heeft mij naar de wolwerkplaats. Ik ga een wolwerkplaats, dat dacht ik echt nog. Ik ben wel een beetje actrice, maar ik heb nog iets heel oors. Dus rin maar even wat. Kom. Hier ben Hin. De hintjes in de douw, de hintjes van Jan Aarts, de one. Dan komen we in het territorium van Tjerk, de oefenruimte. En daar terug. Kom maar. Hier komen we in mijn territorium en dit is mijn wolverplaats. Hier gebeurt het. Hier gebeurt het. Ik maak je van ruwe skippenvachten. Nou ja, kleden. Zoals deze. Dit is dan een liedske. En dan maak ik een filter laag achter. En dan als handeltje of zo? Of wat, Nou ja, ik verkeer je echt wel vachen. Maar wat ik vooral leuk vind is... Nou, ik vind het zelf gewoon maatje, vind ik gewoon prachtig. Maar ik vind het heel leuk om mensen te leren. Dus dat is eigenlijk een beetje meer wat ik mijn output lees. Astrid zit de komende weekend dus ook op de planken met oorlogstrainen. Een theaterstuk uit 3 vrouwen in het Frieske verzet. Marijke Geertsma schreeuwt het stuk en speelt er ook in mee. De derde rol is voor Ted Roosendal. Onverwachte bezieten op de Emmakade. Een van mij onbekende man die vreeg om inlichtingen over Esmee. Dit stuk gaat over een verhaal van 3 vrouwen die alle 3 in Amsterdam geboren binnen en door de leefde in Friesland te landen komen in de Tweede Wereldoorlog. En die 3 vrouwen die krijgen hier mijlkorte meidjes. En dat rint eigenlijk deze streus ook voor al die 3 vrouwen. In één word ik dier benauwd. 3 maanden hak alles in de bak zitten door die Duitsers. Dat net weer. Nooit weer. Ik zeg, kom morgen maar bij mij thuis. Ik mag het winnen. Ik heb vaker met Astrid werken. We hebben te jaren bij theaterwerk. En ik vind Astrid gewoon een hele mooie actrice. Krijn zit al onderdoekt in Amersfoort. Maar ik moet uitleggen wat wij met de 3 ben. Astrid die speelt de rol van Antoinette Jake. Die naam zei net in je wat. En uiteindelijk is Antoinette cruciaal in dit verhaal. Lammers komt bij mij thuis. Ik denk ondertierd in een gevangenis van Scheveningen. Koud, vochtig, benauwd, spuien, stekken in de buik. De 3 langste man van mijn hele leven. Dat net weer, dat nooit weer. Ik zeg, ik kan jou wel het hier nog vertellen hoe er is mee. En waarom speelt Astrid die rol? Ja, ik vind dat Astrid er heel erg geschikt voor is. Want het is net een meer sympathieke rol. Dus dit is typisch een rol voor Astrid? Ja, ik heb eigenlijk, als ik daar aan dacht, aan die meisken, dan dacht ik eigenlijk altijd aan Astrid voor die rol. Past die rol bij die? Ja, bepaald staat wel. En dan op oren dingen is het totaal, zit heel veel van je af. Maar bepaalde naïviteit, wat Antoinette Jake, die vrouw heeft, dat denk ik echt wel dat ik dat wel wat in me heb. Ja. En wat voor dingen dan totaal net? Nou, ik ben vrij
principieel, denk ik. Hoop ik. En Antoinette Jake die kiest heel duidelijk in de vaststelling voor het omgaan met een Duitser. Maar ik denk net dat ik dat zelf, die keuze zelf maak hier. Naast haar gezin en het actricebestaan runt Astrid ook nog together met haar man Tjerk een hotel in Zurich. Wij zijn nu in Hotel De Steneman in Zurich. En ik zal die even wat dingetjes schellen. Dus kom maar even verder. We staan hier in de gong. Hier komen we in het café, restaurant. Dat hebben wij ooit, doe ik 24 wie heel skoft uitbaten. Een hier of 6 zoon. We hebben het gekocht en sinds dat wij eruit zijn, hebben we het altijd verhierd. Sinds 1 januari ben de hier eruit, dus wij hebben nu weer een hotel wat wij zelf weer uitbaten gaan, voorlopig. Okay. En we zien je ondertussen weer naar hier, dus of naar keper. Wij hellen in hemelsnaam niet hier het waai. Ja, dat weten wij ook net precies. Wij weten ook niet precies hoe we het al hier gaan. Maar het komt zoals het komt. En we hebben net meer tieren dat we gaan. Dus we hebben zoiets, nou, dan moet er maar meer hulp bij. Of dan moet meer tegen. Of, nou, dat maakt maar gewoon besjen. Nou, kom verder. De warmte weer in. Carpe diem is wel een levensmotto voor Astrid. Je bent hier maar heel even. Nou, heel je eruit wat erin zit. Dus ik heb altijd wel een heel soort dingen gecombineerd. Ik heb dat misschien wel nodig. Gewoon van alles en nog wat om je heen. En dat houdt mij actief en energiek en scherp, denk ik. Kijk, licht in de duisternis. Misschien is dat ik wel een beetje onhoorwest altijd. Dat ik net heel ambitieus ben. Omdat ik gewoon heel soort dingen leuk vind. Dus ik heb me nooit helemaal talen alleen maar op te acteren. Ik wil ook oren dingen doen. Dus ik ambieer net één ding. Nee, beslist net. Ik ambieer eigenlijk zo volle mogelijk dingen te doen. En leuk te vinden en goed te doen. Dat is van de oer al wat wij pikst. Dus ik hoop later een heel oud wiefje te worden dat heel wies is en wat heel soort dingen mooi maken heeft en vertellen kan over van alles en nog wat. Na je weekendiertje gaat Oorlogstrein in première in het Kazematten-museum. In de weekend daarna is het steek ook nog te bezien bij het Tresor en in het Fries Museum.